Valentine Theater Show! Op vrijdag 14 februari organiseert Roosevelt Counseling Entertainment Theater Show! Sweetie Lobitori, cabaretier Michael Roosevelt, relatiecoach en seksuoloog Skoos Kroger, bekend van Den Boy Fubakajari. Muziek door DJ Vincent. Locatie, Wie Eetgekerkie. Tijd 8 uur tot half 11 's avonds. Haal je tickets bij Eetcafé De Draver of Ricardo Eetcafé. Valentine Theater Show in Wie Eetgekerkie. Kromme Hoekstraat 136 1104 AK Amsterdam Zuidoost. Vrijdag 14 februari. Check it out. That is the Africa beauty. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kijkers, goedemiddag. Irfan Kurban van Kulturu TV. Kijkers, goedemiddag. Hier zijn wij met meneer Vroom. We zijn bij zijn sportschool, Taboma. Yes. Goedemorgen meneer Vroom. Hoe gaat het met u? Goed. En met jullie? Heel goed. Yes. Was u uit een voetballer geweest? Ja, ik heb gevoetbald tot mijn 21ste. Heb ik gevoetbald en daarna ben ik dan coach geworden. Heeft u uit hoofdklasse gespeeld? Ik heb hoofdklasse gespeeld, ja. Ik heb gespeeld voor Forwards. En daarna ben ik verkocht geworden aan Santos. En daar heb ik daar zo 1 seizoen gedraaid. En daar vond ik het niet meer leuk. Dan ben ik trainer geworden. Oké. Hoe oud was u begonnen met voetbal? Ik ben heel jong begonnen met voetbal. Je kan zeggen vanaf ik kon lopen ben ik met voetballen begonnen. Maar georganiseerd ben ik met voetballen begonnen toen ik 11 jaar oud was. Toen zat ik op de Vrouwenschool. Toen werd ik uitgenodigd door meneer Leiter om een competitie te draaien. En dan een schoolcompetitie. En dan heb ik dat gedraaid. En dan heeft hij me ook verder uitgenodigd om uit te komen voor Forwards. Ik was toen 12 jaar. En van daaruit is gewoon die stijgende lijn gegaan bij voetbal. Toen ik begon met voetballen was het niet echt een jeugdklasse, U8, U10. Het was gewoon je was goed of je was niet. Je was goed of je was slecht. Dus als je voetbalde toen in de jeugd, dan had je toch wel kwaliteit. Oké, meneer Vroom. Wat betekent voetbal voor u? Voetbal is mijn leven. Voetbal betekent heel veel voor me. Het betekent heel veel voor me. Ik denk dat ik gewoon elke dag met voetbal bezig ben. Voetbal geeft me die rust.
Voetbal geeft me die brightness om verder te kunnen denken. En het zorgt ervoor dat ik grounded ben. Oké. Wat is de inspiratie achter het openen van uw voetbalschool? Boy, dat is een mooi verhaal. De inspiratie is eigenlijk... Ik zei altijd dat ik een voetbalschool wilde hebben. En mijn echtgenote, Rishma Vroom-Ori, die zei altijd, waarom staat je het niet, waarom staat je het niet? En ze is gewoon op een blauwe dag gewoon begonnen. Ze heeft gezegd, ze heeft een open dag. En ze heeft me uitgenodigd. En zo is onze voetbalschool gestart in 2022. Precies zo. Dat is een heel mooi verhaal. U heeft geopend op Boma. Ziet u heel veel beweging wat betreft voetbal op Boma? Ik ben bewust gestart in omgeving Leidingen, Wanica. En ik moet dat ook even vertellen. Ik ben ook voetbaldocent. Ik heb ook een cursus C hier gedraaid met de grote mannen van Wanica en omgeving. En het idee kwam van dat een voetbalschool en ik ben gewoon bewust begonnen, ook op Puttuveld, Durmveld. Ik moet Durm ook heel hartelijk bedanken dat hij me de mogelijkheid geeft om hier te kunnen werken. En ik zorg ervoor dat deze regio, het sociale, ontwikkeld wordt. Ja. Hoe lang heeft het u genomen om deze droom van u te realiseren? Dus het was altijd mijn droom, maar uiteindelijk was deze droom groter bij mijn echtgenoot. En zij is eigenlijk ermee gestart. Ze heeft gewoon een stichting geopend en ze heeft me als het ware in dienst genomen. Dus ik ben in dienst van talent in ontwikkeling. Jawel. Heeft u al spelers ingeschreven en hoeveel spelers in totaal? Dit is een voetbalschool. Ik heb bewust gekozen voor een voetbalschool. Het is net als zwemles. Als je naar zwemles gaat, leer je zwemmen. Je leert uitdrijven, je leert armen, je leert benen. En ik heb gewoon bewust gekozen om een voetbalschool te hebben en geen voetbalclub. Hier zo ben ik bezig met voetbalhandelingen met de kinderen. Ze leren dribbelen, ze leren drijven, ze leren aannemen. En op het eind doe ik spel met ze. Van belang is ook hun coördinatie, hun balans. En dat alles is ook in dat pakketje. Het emotionele doe ik ook. Ik ben een beetje strak. Ik wil dat ze luisteren, omdat ze op een bepaalde leeftijd zijn waar het luisteren heel erg belangrijk moet zijn. Oké, meneer Vroom. Wat is uw jongste en wat is uw oudste speler hun leeftijd? De jongste is... Ze is 4 jaar. Boy. Surya. Je kan knippen toch? Jullie? De jongste is 4 jaar. Ze heet Arahi. Een heel talentvolle meisje. Ze is meisje. En de oudste is Ahish Ori. Hij is 16 jaar. Hij staat daar zo. Hij bent zijn fetus. Hij is 16 jaar en heel erg belangrijk is dat hij uitkomt voor forwards. Hij speelt onder 18 bij forwards en de basisvaardigheden van voetbal komt hij dan op mijn school dan halen. Dus waardoor hij hier zo ook bezig is en bij forwards gewoon is als voetballer. Je hebt ook Abia, hij zit bij Transvaal. Hij traint maandag, woensdag, vrijdag bij Transvaal onder 12. En bij mij is hij op de voetbalschool ook op de donderdag. Yes. Bent u tevreden met de hoeveelheid van spelers die u heeft of zou u willen dat het hoger moet zijn? Ik ben tevreden. Ik mag het ook verklappen hoor. Kulturu TV is de eerste waarmee ik praat. En bewust. Ik heb nog niet echt op socials een reclame gemaakt, omdat ik echt met mijn handen vol zit met kinderen. Je ziet, die eerste groep had ook zoveel, de tweede groep heeft ook zo, een derde groep heeft ook zoveel. Dus ik hou het toch wel wat ik aan kan. Ik kan wel meer kinderen, maar dan ga ik ze niet de juiste kwaliteit kunnen geven. Heeft u plan om uit te breiden in de toekomst? Is een mooie vraag. Natuurlijk wil ik uitbreiden, maar de tijd is voorlopig mijn baas. Dus waardoor ik niet echt kan uitbreiden. Ik zit namelijk op de maandag, op de woensdag en op de vrijdag
zit ik als hoofdopleidingen bij Transvaal, waar ik ook heel veel tijd in ga. En op de dinsdag en op de donderdag draai ik dan mijn voetbalschool. Oké, en dan nog een laatste vraag voor u. Zou u willen uitleggen wat het doel is van uw sportschool en waarmee jullie bezig zijn? Oké, onze doel is, het is een stichting. Onze stichting heet Achieving Miracles Every Time. Dus wij willen ervoor zorgen dat het sociale binnen onze woonomgeving, leidingen en omgeving ontwikkeld wordt. Je kan het doen door middel van andere zaken, maar wij zijn alvast gestart met een ondertak van Achieving Miracles Anytime. Zijn we gestart met talent in ontwikkeling. Dus als het ware heet mijn voetbalschool Talent in Ontwikkeling. En wij zorgen ervoor dat wij kinderen van de straat houden. Wij zorgen ervoor dat we kinderen laten bewegen. Wij zorgen ervoor dat we kinderen wat laten leren. Waardoor ze dan later kunnen aansluiten bij een voetbalschool, een voetbalclub. En dan die voetbalhandelingen, coördinatie, ritme allemaal hebben. Begrijp je, hebben ze een voorsprong op andere kinderen die nog niets van voetbal weten. Goedemiddag, wat is je naam? Ismail. Hoe meer? Yasin, denk ik. Hoe lang speel je al hier? Een jaar en een half. En is het je droom om een voetballer te worden? Ja, ik wil een voetballer worden. Voor welke club? FC Barcelona. Wie is jouw idool? Messi. Wat vind je zo gezellig over Messi? Omdat hij de GOAT is. Leg uit. Hij kan goede dribbles maken, hij schiet goed. Hij heeft 800 goals. Hij heeft meer dribbles dan Cristiano Ronaldo. Hij heeft ook meer trophies dan Cristiano Ronaldo. Hij heeft de WK. En ja, hij is beter dan Ronaldo. Hoe vind je het om hier te spelen? Goed? Je hebt al vrienden gemaakt? Nee. Ik maak geen vrienden. Ik focus op die spel. Goed zo, goed zo. Ik hou ervan. Dankjewel voor je tijd. Goedemiddag. Hoe heten jullie? Ik heet Amaricia Vroom. Ik heet Renisha Solar. Hoe lang spelen jullie al hier? Al 3 jaar vanaf het begin. Ik speel bijna een jaar al hier. Hoe vinden jullie het hier? Het is heel leuk hier. Je leert heel veel dingen hier. En de kinderen zijn ook leuk om mee te spelen. Het is hier ook leuk om te spelen en ik vind de trainingen ook leuk en je leert ook heel veel dingen. Is het jullie droom om een professionele voetballer te worden? Het is mijn droom om een professionele coach te worden. En waarom zou je willen coachen? Omdat ik voel gewoon dat ik in die richting daar moet gaan. Oké, heel mooi. En is het jouw droom om een professionele voetballer te worden? Ja. Voor welk team zou je willen spelen? Transvaal. Op welke dagen traint u en welke uren? Ik ben op de dinsdag hier zo bezig van 4:30 tot 5:30. Heb ik niveau 1. Ik heb ze gedeeld in niveaus. En op de donderdag ben ik bezig van 5:30 tot 5:30 met niveau 2. En van 6:30 tot 6:30 ben ik bezig met niveau 3. Dus zo zit het een beetje in elkaar. Hele drukke week. Ja, hele drukke week, ja. Oké, dankjewel meneer Vroom. Dat was meneer Vroom en het opening van zijn sportschool. Irfan Kurban, dankjewel voor het kijken. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. No hoor not lo, tambri binu srefi. Una de wedstrijd na man. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana. Vaderland, vaderland,
Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel.